De wedstrijd tussen Jong Heracles en Jong FC Groningen was een examen voor assistenttrainer John Stegeman. Dit in het kader van zijn cursus Coach Betaald Voetbal. Heb je eerst in eerste instantie een planningsinterview, dus hoe ga je de wedstrijd benaderen met de groep? Wat ga je bespreken? Hoe ben je tot de teamsamenstelling gekomen? Allerlei facetten die je horen bij het coachen van een wedstrijd. En daarnaast de coachingshandelingen die je verricht tijdens de wedstrijd in de rust. En wat zie je daarvan terug? Heeft het effect op de groep, op het handelen van spelers? Ja, dus eigenlijk heel totaal pakket. Hoe ver ben je nu precies richting je diploma? Ja, ik moet nog een examen doen, het geven van training. Die moet ik op 30 april hier doen in Almelo. En daarnaast is het zo dat ik een aantal opdrachten moet inleveren die ik nog moet verdedigen. Dat gaat over management, scouting. En dat gaat over een soort meesterproef, scriptiesachtig is dat iets. Over wedstrijdstatistiek en data in betaalde voetbal. Ja, de man op de tribune ziet natuurlijk alleen dat je begint aan de cursus, dat je eindigt. Kun je omschrijven hoe pittig het is? Ja, het is heel veel. Ja. En ook naast je werkzaamheden bij Heracles is het pittig. Een stuk planning komt erbij, tijdsplanning ook. Ik ben ook heel vaak niet op de club. Morgen zit ik weer in Zeist. Komt de bondscoach morgen een praatje doen. Dus het is gewoon heel leuk. Ja, tussendoor heb je nog stage gelopen bij Anderlecht. Hoe zag dat er precies uit? Via John van der Brom, die ken ik nog van vroeger, mijn periode van Vitesse. Hebben we contact gezocht of we daar stage konden lopen. Dan loop je gewoon 4 dagen bij Anderlecht mee. Trainingen, je praat met mensen, de algemeen manager, de trainer, de fysiek trainer, de hoofdopleidingen. Eigenlijk moet je de club ontleden. Dan moeten we binnenkort ook een presentatie over houden op de cursus, wat we daar gedaan hebben. Dus ja, dat is heel erg leuk. Het is gewoon leuk om een kijkje in de keuken van de topclub te nemen. Je bent dus op weg naar je diploma. Wanneer verwacht je klaar te zijn? Ja, ik hoop eind mei mijn afrondende gesprekken te hebben gehad. Dat ik dan rustig op vakantie kan gaan in juni en dat ik dan mijn diploma heb.